Dit is Dirk en ik ben Sanne. Deze week nemen we jou 48 uur mee in een normaal leven vanuit de Waar we mogen rennen vandaag. In de ochtendzon. Tijd om even af te spoelen. Het was een prachtig ren. Het was een prachtige route. Ik heb ook nog heerlijk gezeten. Nagedacht over wat moois het leven allemaal te bieden heeft. En nu is het tijd om af te spoelen. En ik weet, jullie hebben misschien ooit mijn eerste douche gezien. Er is veel veranderd sindsdien. En aan de andere kant ook helemaal niks. Met panorama uitzicht. Dan is het idee in ieder geval. Maar eerst moet de lift komen. Ik hoor een bling. Waarom is het hoog? Oh, we gaan veel hoger. Ja, dat is niet mis. Merci. Zijn we beneden hoor. Suiker to the max. Mijn hele hoofd vol. Oké, parkeerplaats. Nou, dit is dus het Stielmeer. En bij het Stuurmeer, direct, is een parkeerplaats. Ik heb verder zo'n relaxed dagje gehad. Tenminste, ik werd eigenlijk na die pannenkoek heel erg misselijk. Want ik denk dat ik in een jaar of in 10 jaar niet zoveel suiker had gegeten als vandaag. Ik heb lekker rustig aangedaan. Ik heb een beetje geëdit. En nu is het toch tijd om wat te eten te maken. Dus ik ga jullie meenemen. Heerlijk aan het koken. Nassi. Oh, lekker. Kom je gluren? Kom je vertellen over je armbandje? Ja. Daar. Hier kan je dan in kijken. Je kan vertellen, laat maar zien. Ik heb dit armbandje voor Sanne gemaakt en ze is heel blij mee. Ik ben er heel blij mee. Nou, ik doe hem weer snel om. Ja. Doei. Dus de vraag, mag het erin? Het mag erin van mama. Ga lekker eten. Ik zie jullie of morgenochtend
school. We lopen vanavond nog even in het donker naar de dam. En nu, hè? Chefkes. Een hele goede morgen. Wij hebben missie vandaag, want de wc zit vol, die moet leeg. En er moet water hebben zin. Dus ik heb nu een camperplek gevonden op een half uurtje rijden die zegt dat je dat daar dus kan doen. Ik hoop gelijk dat we bingo hebben en dat het daar allemaal kan gebeuren. En dan daarna heb ik dus een Park van Nijt plaats gezien. Dan zouden we aan de rivier midden in een bos staan. Dus het wordt een spannende dag. Sorry. Kan niet in water komen. Jawel, maar die ben ik vergeten. Heb je die vergeten? Ja. Wilt u even in? Geluk met water, geluk met de wc. Ik kreeg een slang van de buurvrouw, dus dat ging lekker snel. En nu gaan we naar dat plekje in het bos wat ik op Park van Nijt had gezien. Ik ben er heel benieuwd naar. Naar beneden. Helemaal naar beneden. Daar moeten we doorheen. Daar moeten we doorheen rijden om op de parkeerplek te komen. En het schijnt dat iedereen dat goed doet. We staan geparkeerd. Ik heb even wat anders aangetrokken. Hikeschoenen aan, want we staan aan de rand van een van de mooiste wandelingen van België. Promenade de La Hougne. En die gaan we wandelen. Hartstikke goed. Hopsala, klaar. Omhoog. Altijd maar omhoog. En ik weet niet of ik goed loop. Op een gegeven moment kon je drie kanten op. Ik heb natuurlijk weer geen bereik. Oh. Yes. Oh, magisch. Kom maar, Rick. Daar komen we eigenlijk ook maar op een manier achter. Ik weet alleen niet waarom ik dan altijd de route kies die omhoog gaat. Dat de kilometer die je net omhoog bent gekomen, weer naar beneden moet. Ik ga het risico niet nemen vandaag. Ik kan de route niet checken. En er zijn te veel punten. En ik weet ook dat er hele lange routes zijn, geen zin om te verdwalen. Ik normaal gewoon een beetje rondstruinen, eigenlijk hartstikke fijn. Oeh. Op het moment dat je het echt niet meer weet, dan pak je je Google Maps erbij en dan is je probleem opgelost. Maar dat is natuurlijk niet zo op het moment dat je geen internet hebt. Dan is het gewoon op de oude manier, maar er staan hier ook nergens bordjes. We gaan gewoon terug zoals we gekomen zijn. Ik geloof dat ik het nu toch nog gevonden heb. Ik zag net een elfenboom. Ik ga bij de elfjes wonen. Het is echt een elfenbos. Het is prachtig. Wij zijn net terug van die wandeling. Ik heb even een lekker truitje aangedaan en ik zag dat daar een cafeetje was. Ik ga heel eventjes kijken of dat open is. Want ik lust eigenlijk wel een biertje. Een speciaal biertje genomen. Lokaal. We gaan terug naar de camper. Want hier blijven zitten slaat ook nergens op. We gaan eten maken, want ik heb trek.
mijn jongen. Zo, zoals je kan zien staan er nog maar 2 auto's en een bus. Het is echt een parkeerveld. Ik denk dat het de helft van een voetbalveld is. Met gravel midden in een bos. Aan alle kanten is er bos. Bij een rivier. Kijk, ik sta hier. Gewoon aan de rivier. Heerlijk. Dus ik lig de hele tijd al. Gewoon in bed. Naar buiten te kijken. Het is echt bizar. Het is echt weer een bizarre 48 uur. Het is hier zo mooi. Ik sta op echt mooie plekken. Het is bizar. Het is me allemaal maar weer gegund. Al het moois, al dat pracht en praal. Ik ga lekker slapen. Bedankt voor het kijken. En ik zie jullie de volgende keer weer. Doei.